Dit is de K-route miljoen reportages oer. Fotografe Trientje Nauta reist het Frieske bakkersbedel om haar een oranje koeken op de foto te zetten. Een monument van Frieslands trots in wording. Architect Roin Hofstra exposeert maquettes van zijn ontwerpen in het oude Tsiespakhuis van Wommels. Maar praat ik met Douwe Talma over het Frieske landschap en wat er mis mee is. En de avonturen, maar ook de jilpine van filmmaker Its Albers. Een paar jaar werkte hij aan zijn science fiction film Anathema, zijn debuutfilm. Maar nu kinderen hem aanmaken. Ik wil het even met hem hebben over de oranje koeken. Is dat een streekproduct of niet? Je zou het haast zeggen, want dan kun je hem alleen maar in Friesland krijgen. Maar ja, is het dit toch dan een streekproduct? Ik weet het niet. Lekker is hij vaak wel en mooi ik. En het komt omdat al die bakkers vaak hun eigen recept en een eigen manier van opmaken hebben. Maar ja, de bakkers die houden ermee op en daardoor verdwijnt ik een heel verskaat aan al die verschillende soorten oranje koeken. Misschien wel op de valreep van een voorbijgaand T-trek maakt het fotograaf Trientje Nauta al die foto's van de oranje koeken die het nou nog maken worden. Ik van de ideeën, daar al lang nooit in binnen. En op een gegeven moment zie ik een goede vriendin van mij, Marijke van Ruiten. Zie ik bij haar thuis te praten over de Friese identiteit. En toen kwamen we op het absurde idee om van elke Friese bakker zien of haar oranjekoek te fotograferen. En dan mooi richten op het visuele. Goedemorgen. Ik kom van de oranjekoek. Ik heb Prima. iets. Aaltje. Inge, Aaltje. Nou, kom maar verder. Goeiedag, Nico. Inge. Nico, goeie. Het is net voor de wedstrijd, heb ik begrepen. Maar bij Spuitje zaten we ze altijd op Spuitje, zo spuitje ik ze nou aanstaan op. Ja. Mooi slagroom gaat wat hudder, dat is schön wel. Ja, precies. Dus dat betreft een economisch jongen, dat wat makkelijk. Hè? Ja. Ik ken altijd eigenlijk beginnen aan een opspuit van een rijkoek die hem opspuiten. Ja. En dat is ik wel wat aardig natuurlijk. Dus krijgen een handtekening die je erop zet. Hè? Zeker, ja. Ja. Ieder dorp heeft zijn eigen oranjekoek en dan denk ik van de meesten uit dat dorp zijn fans van die oranjekoek. Ja. Je wennen een beetje aan de smaak van precies. een oranjekoek. Ja, En ja. dat maakt het natuurlijk wel leuk natuurlijk. Hè? Want daarom is er denk ik de competitie van bakkers onder elkaar ik net zo heel erg groot Nee, meer dan precies. dat wel Ja. West heeft. Maar dit project richten wij dus echt op het visuele aspect. Het gaat dus echt om de boetenkant. Ja. Want het is gewoon prachtig. En Ja. het is echt wel... Ja, ik denk net dat volle mensen er op zo'n manier naar sjuggen zijn Nee, voor de nee, pracht. nee, Mensen hier niet die toes en dan snel op. Het hupsakken. Helemaal Ja. gelijk. Ja. Vind je het ook jammer dat we helemaal geen aandacht aan de smaak besteden? Ja, nou, en op zich is dat wel jammer natuurlijk. Want ja, ik denk dat je wil als bakkers zijn de mooiste en de lekkerste oranjekoek Ja. maakt. Hè? Maar de smaak blijft het langst hangen bij de Ja. mensen. Ja. Net wat ze zeggen. Hè? Nee. Wij doen er wat anis in en een beetje snippers in. En Ja. dat is, nou, daar komt de naam eigenlijk bij, hè? Die oranje Ja. snippers. Wij maken een oranjekoek van je. Wat zeg je hem daar mooi? Nou, we hadden het busje hier voorstingen. Daar hebben we een studio ingebouwd. Uiteindelijk wordt het een boek, een soort van encyclopedie van de oranjekoek. Waarbij elke Friese bakker zijn oranjekoek in zit. En het Fries Museum heeft echt interesse misschien om een aantal foto's in hun collectie op te nemen. Dat boek is gewoon, dat is het belangrijkste. Dat is echt het document. Ja. Monument. Ja, het monument. Ja. Ja. Ja, wat zie je hier is misschien 30% van de bakkers die ik nou fotografeerd heb, is al ophouden. Ja. En nou ja, als de bakker ophoudt, steekt ik zijn oranjekoek uit. Ja. En die zit nou nog in het boek. En ja, dan misschien zie je niet, misschien wel de helft van de oranjekoek van Albert Heijn of uit de supermarkt. Nou ja, dat is een soort, dat is geen eerbetoon aan de oranjekoek, vind ik. Nee. Dat is, nee. ja, Ik dat vind denk- ik dan wel een beetje spietig om te zien, dat Ja, maar Ja, dan die wordt het manier, eenheidsworst. En Ja, dat het is wordt nog fabriekskoek. duidelijk Ja, om ja. tonen dat nou Ja. nog net zo is. Ja. Hè? En succes! Ja, dankjewel. Super scherp. Inge studeert aan de fotoacademie en ze helpt me met alles. En dat is heel fijn. Dit vind ik meer een kunstproject. Dat je het is natuurlijk fotografie. Fotografisch is het één keer interessant, maar de volgende foto's met fotografisch net meer interessant. Maar waar zit dan de creativiteit in? In het concept.
Ik vind in dit project is het concept gewoon heel belangrijk. Ik wil echt, ik streef echt naar compleetheid. En dat je echt van elke Frieske bakker, dat elke bakker mooi doet en dat je echt een compleet document hebt van wat de Frieske Oranjekoek op dit moment is. Nou, prachtig. Ziet er mooi uit. Dat dacht ik. Ja, een kroontje. Ja, wees. Het boordje, had dat ook een speciale betekenis? Nou, ik vind het altijd wel mooi, een boordje erop. Dit is echt een Fries product, nou. En dit is een scootje. Dus, ja. Dit recept dat is al zo oud. Het is paar keer hier in Treinvier begonnen. Oh ja. En er zullen nog eens een keer aanpassingen in die West hebben, maar de laatste 20 hier sowieso net. Succes mooi. Dank u wel. Is het nou een vak? Het is vaak al een afwijking, hoe zou ik maar zeggen. Ja, Maar dat prijs je voor. het is wel echt een vak, denk ik. Ja? Maar het is wel heel goed te leren. Wat is het regen ervan? Nou, ik denk, wat is het reden ervan? De variatie erin horen. Wat nou? Ja, een stukje soekenbal. Dat heb ik vorige week bij de bakker gekregen. Nou, we eten net zo vol van Nee, die. als je een 4 bakkers fotografeert, dan heeft het 10 koeken. Nou ja, daar kiest net alles van prouwen. Dat lukt net. En Joop? Ik eet altijd een heel soort. 2 orange per dag. Ja, toch? Denk ik heel. Kijk. Ja, zeker. Maar het boel een beetje in stand houden. Nou, schön. En dit is die grote steek. Ja, daar ben ik van. Ik denk dat Pibieri, die komen dat zien en dan denk je eerst van, oh, die ben wel groot, hè? Ja. Maar, ach, nou Pibieri. En dan zei mijn vrouw, ja, best een wezen. Dat hoeven ze net. Maar, nou, dat gaat hartstikke nou leuk. Maar hoe zit het nou? Maakt je me echt al jaren hetzelfde? Wij hebben wel proberen om het wat oost te bezoeken, maar nou, dat doen we dan een jaar hier. Ja. Maar dan weer het voortwerk gebeurd, want nee, wij hebben dat oude model, want het toont veel mooier, veel leuker. En dat zit ik beter in de vingers. Ik had wel eens met de tegendien. Ja? Uit het oogspaatje, uit de grap. En Hoe zie je eruit? ja, dat zeg ik nog wel aardig uit. Het zijn hartstikke ornamenten, hè, dat je het zou zeggen. En ik vind het heel mooi, hè. Dus zien Oranjekoek, hij krijgt haar tegeltjes. Je krijgt een mooi tegeltableau, wat je... Ja, er zit een soort Frieske decoratie zit erin. Ik vind het echt prachtig om te zien. Hey, hoi. Elke dag hebben we wel een stuk of 10 Oranjekoeken oer. En die delen we uit. Een organisatie zich inzetten van een goed doel. Op het boek. Architect Rijn Hofstra van Grauw die had een duidelijke mening over het Frieske landschap zodat het erheen loopt. Dat zo beter kennen, maar zo ook beter matten. Op dit tijd richt hij een tentoonstelling in van maquettes die hij terug de jaren heen maken heeft. En ik kan die prachtig over vertellen. Douwe Talma die gier nog hem daar, maar woer vooral ik meer weten van zijn ideeën over dat Frieske landschap. Het is de Nije Kromme, zei je het? Een beetje een aanleiding van dat brekje wat hier neer zit, wat in de veert zit. En wat Krommesiel heet. Dit is de eerste die in het kader van de slachtermarathon mak is. Sinds 2000. Toen ben de eerste 10.000, 12.000 meesten hier doorheen gegaan. Hier is proberen om het zo open mogelijk, zo rank mogelijk te houden, zodat het een hele fragiele toevoeging krijgt die het heel goed past in het landschap. En die tegelijkertijd iets van het landschap invreemdt als het ware. Iedere keer in mijn ogen hoe de schaal van het bestaande en de maat van het bestaande de maatstaf wezen moet. Dat wil net zeggen dat het daar toch helemaal niks verhoren kan. Maar wel dat het, als het bestaande wat eerst, dat de schaal en de maat daarvan maatgevend is. Rijn Hofstra,
verneemt in Friesland als architect van de Slachtenbergen en de Lange Fietsbergen in Drachten. Maar ook bekend om zijn principiële karakter en rechtlijnige visie hoe het Frieske landschap. Die werkwijze van maquettes, maatje, hoe gaat dat kret? In het algemeen, om het heel simpel te zeggen, het iets een groenplaat van een soort foamplaat. Waaroverheen is de met grien en met metallic papier een soort basis maken van wetter en greengebieden. En wij staan dingen opsnijst in een goede schaal die de rompelijkheid verbeeldt. Ik heb een doos vol nieuwe aardige dingen om mij hier. Jen, aluminiumkleurige trieën, spelden, een nul vooral, broek ik een heleboel, skuursponsjes. Hoe zei het niet, vrienden? Skiersponsjes. Voor litere schaalmodellen, voor BM-partijen, maar speeltjes eronder. Het binnen al gewone dingen die wanneer ze op een vervreemdende manier broekst, in oren context, dat is mooi, heel wat opleveren kunnen. Het is een ambacht en een heleboel architecten hebben van Horsjoet zo langzamerhand. Een heleboel het nooit dient. En maquettes worden vooral beroekt als zeg maar, achteraf een soort showmodel van wat het worden is. En mijn maquettes zijn altijd werkmaquettes geweest. Ik heb ze altijd beroekt als verbeelding van mijn eigen ideeën. Of om de oerdracht naar de opdrachtjouwer te begeleiden. Eigenlijk vind ik dat architecten dat warm blijven moeten. Want de makkers met hun handen was het verbeeld in hollen. En het lijkt mij ook dat dit wel rustjouwend is om je man te het is geen therapie, hè? Maar het is wel zo. Het is maquettes bouwen is, nou, als ik zeg, het is mijn lust en mijn leven. Maar het is leuk. Ik heb dus een werkhoeken in mijn kantoor, werkzoksdag. En als ik de geest heb, dan ging ik tot 3, 4, 5 terug 's nachts. De tijd verdwijnt. De tijd verdwijnt, inderdaad. Thuis de Huis is al jaren een vriend van Hofstra. Prachtig mooi. Hij helpt hem nou bij het inrichten van deze expositie en kent de architect goed. Rijn is in zijn principes wel gelijk bleun, maar in het presenteren van die principes is er wat diplomatieker worden. Van de meeste mensen moet zijn dat ze naarmate ze ouder worden, we zijn, wat zei men ik alweer, milder. Nou, dat zou mij wel komen wezen van een deal, maar van oordeel denk ik, nou ja, een principe is een principe. En daar, dus daar hou je wel. Eigenzinnig en ik heel principieel in dingen. En dat goed, komt zijn vak alleen maar te goede. Want in deze maatschappij wist nog wel eens een keer geconfronteerd met orenbelangen, financiële belangen. Nou, en daar waardeer ik Rijn altijd erg in. Hij kent zich daar heel goed afstand van houden. Het een groot hart voor de architectuur. Ik hiet in die skettel even zo. Het Frieske landschap. Rijn Hofstra had een duidelijke visie over de inrichting daarvan. Absoluut. Ik vind dat we daar waakzaam in wezen moeten. Omdat er grote bedreigingen binnen. En de allergrootste daarvan bij Wiemoen. Wat we nu hebben is nog redelijk beskieden. Maar er komen straks van 200 meter hichten. En hoe staan in Friesland straks deze dingen. En nergens meer een vrij landschap is. En het is ook correct het landschap wat we voordeel moeten doen. En het levert vervolgens zo goed als niet op. En dan is voor mij de grote vraag, moest het dan werkelijk waar, moest het dan een waagje? Het is al een waagje, de mensen uit als ik. Het Rijk heeft dit al bepaald, dus wij moeten wel. Nou, dat lijkt me sterk. Dat is geen Fries eigen. Als ze in Noord-Holland manhaftig binnen, dat ze zeggen, ho, maar die Wiemoen, we doen het gewoon niet meer. Als provincie, dan kan Friesland dat op zijn minst zeggen. Zullen ik
Tegelijk moest je hoe zo'n Lietsmoltje daar, nog een klassieke poldermolen. Maar zijn hichte en zijn gedekte kleur amper opvalt, niet, of het als wel in de schaal van het landschapsbeeld. En dat die molens die je veel erop, daarna windturbines, die je bij de boerderijen staan, hoe was ze dan het eerst grut binnen? Direct al in hichte en in kleur, volle meer accent, volle meer vreugde dan zo'n Lietse molen. Dus stel je voor dat zo'n moltje zat nog bij de boerderij staat nog eens een keer. Saai zonkjes, dat heeft het, als hij nou is. En maar je mest die zo lijvig wordt als een wenhuis er gewoon in school is. Dan wist dat er iets enorms in het landschap zit. Wat van tientallen kilometers afstand mij bepaalt. Uw energieverbruik versoberen en consumeren is nevens Hofstra een van de oplossingen om uw landschap te behouden. Dus als het nou echt door dwarsem is, dan lijkt het mij een goed idee dat ik gewoon die vraag kan uitpikken. Moet dat al wel? Zonder enige vorm van discussie. Als het mij die hele landschap opoffert. Dak om vrijdagmiddag opent Geert Mak de expositie van Rijn Hofstra in het Sierspakhuis in Wommels. Jo kunnen de maquettes van de architect dan nog rond de mei 27 juli bezien. Goeie ideeën, maar geen geld om het uit te vieren. Een hele soort kunstenaars die kunnen er van mooi praten. Its Albers van Ljout is filmmaker en ik aan. Al een periode werkt hij aan zijn science fiction film aan het thema over een eenzame soldaat in een apocalyptische wereld. Tijdens het filmen heeft hij al een hele soort leuke avonturen beleefd, maar ja, financieel bloot en is het klauwen. En toch moet zijn debuutfilm, zijn eerste film, een goede film worden. Wat ik eigenlijk wil bereiken met deze film bij het publiek is dat het beter is dan ze verwachten. Dat ze echt zo'n wow-effect creëren eigenlijk. Van de mensen zeggen van wow, dit had ik niet verwacht. Iets studeerde multimedia design aan de NHL en schreeuwt het verhaal tijdens die studie. De goddelijke komedie van de 14e-eeuwse dichter Dante Alighieri inspireerde iets tot deze film die gaat ook goed en kweer. Het is eigenlijk een onderwerp wat vrij veel voorkomt natuurlijk in veel films, maar daarom is het niet minder interessant. Het heeft heel veel met moraal te maken ook. En dat zie je ook in de Bijbel wel terug. En dat zie je dus ook in de goddelijke komedie terug, die gedichtenbundels. Ja, daar kun je op zich iets heel moois mee doen in zo'n moderne setting. En tegenwoordig is dat ook nog steeds heel erg van belang natuurlijk. Van wat zijn goede mensen ook echt goed en zijn slechte mensen ook echt slecht. En dat is een beetje het punt wat we eigenlijk neer wilden zetten. De film is zo goedkeerd mogelijk maken. Dat komt erop deel dat iets zelf filmen het, monteert en ik de muziek van zijn rekken neemt. Maar voor de bewerkelijke special effects wie het toch wat geld nodig. Dat geld, zo'n €3000, vond iets via de website signacrowd.nl. Een website waarop makers haar een project presenteren onder het grote publiek die de film op haar beurt aan stiepje kennen. Is dit de toekomst van filmmakers? Ja, absoluut. Ja. Vooral tegenwoordig ook met de bezuinigingen. En het is voor beginnende filmmakers al heel moeilijk om bij filmfondsen een budget bij elkaar te krijgen. Je moet een goed verhaal hebben. En dat geldt natuurlijk voor dit ook. Maar hier moet je een publiek overtuigen van jouw product. En als je dat goed kan en je bent enthousiast, dan is dit eigenlijk echt een heel geschikt medium om geld mee te zamelen. Naast opnames in Ljouwert is de film van het grootste pad opname in de Belgische stad Charleroi. Een sombere, vervallen industriestad, maar een perfect decor voor een apocalyptische film.
De crew hier nergens startstemming voor en moest dus stiekem over de stekken klimmen en over de fabrieken in. Guerrilla-filming nemen ze dat. Het guerrilla-filming, wordt dat een specialiteit van jou? Is dat iets wat voor jou essentieel is om die ding te doen? Het was eigenlijk wel een beetje noodzakelijk dit keer. Maar ik zou het wel... ik blijf het er altijd wel een beetje inhouden, denk ik. Ik hou heel erg van filmen terwijl je bezig bent. We hebben ook niet echt een storyboard getekend. We hebben wel een paar ideeën van welke shots hoe we die zouden filmen. Maar het meeste is eigenlijk gewoon uit de losse pols gefilmd eigenlijk. De special effects zijn heel belangrijk voor iets. Daardoor moet de film echt een visitekaartje worden, waarmee het voor hem de dwarren iepen gaan moeten in de filmvraat. Ze worden op dit stuit in Grains maken door professionele 3D-ontwerpers en motion designers onder leiding van Gizo Spijkerman. Wat ik echt heel leuk vind van deze film is dat je sowieso een super mooie locatie had. Ja, en het leuke van het traject waar we nu in zitten is gewoon dat we die wereld nog meer kunnen uitbreiden naar jouw visie erop. Ja. De verlatenheid, de vervallenheid. Dat is echt het leuke van deze fase, omdat je die gewoon tot in detail zelf kunt ontwerpen. Gizo, is dat het jou heel erg aanspreekt? Dat hij met een wereld komt die je helemaal in kan vullen? Dat is deels wat mij heel erg aanspreekt. Natuurlijk vind ik het genre zelf, het is ook een soort jongensdroom om een keer mee te werken aan een actiefilm. En daarnaast, het is niet alleen maar platte actie, het is ook gewoon heel kunstzinnig, het concept, maar ook doordat de omgeving gecreëerd mag worden. Het is alsof je aan het schilderen bent, alleen dan op de computer. Ja, het is gewoon leuk om te zien hoe die samenwerking gaat eigenlijk. Is er echt iets te bewijzen voor jezelf? Ik had wel een idee van, ik heb een bepaald beeld van deze film, ga ik dat bereiken? Ken ik dat? Ja, kan ik dat, ja. En wat ik daar ook mee wou laten zien is van... op zich is het heel goed te doen voor een beginnende filmmaker met weinig middelen om gewoon iets heel tofs te maken als je gewoon hard werkt en echt je passie erin laat doorschemeren. Dit week uit na weken dan hebben we een reportage over een internationaal longenskipsproject met Welsriep in Haatrol. Zo'n Frieske korpsen oefenen je tegelijk in het Cambuurstadion voor het Vroad muziekconcours in Kerkrade Aast. En een Poolse kunstenares duikt in de geschiedenis van een snobbersgordwinkeltje in Beetserswaag en ontdekt goud. Dat na weken. Van nou bedankt voor het zien. Ondaan.